Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Het parlement van Curaçao heeft vanochtend vroeg na een marathonvergadering enkele moties aangenomen. De meest opvallende is een motie om een brief te sturen naar de Nederlandse minister-president Mark Rutte, waarin het parlement van Curaçao de handelswijze van minister Stef Blok van Buitenlandse Zaken afkeurt. Blok heeft de Curaçaose minister-president Eugène Ruggenaat in een lastige situatie geplaatst door vorige week in Den Haag aan te geven dat Curaçao een humanitaire hub wordt voor Venezuela, aldus het parlement. Daarmee heeft Blok te vroeg gesproken en Ruggenaat voor zijn karretje gespannen. Dat is de mening van het parlement en opvallend is dat van de coalitiepartijen partij MAN meegestemd heeft met de motie. Alleen de PAR en de PIN hebben tegengestemd. De politie heeft vanochtend vroeg 4 mannen aangehouden op het terrein van de ISA-raffinaderij. Ze worden van verdacht 4 verschillende wagens te hebben gestolen, of tenminste daar een poging toe hebben gedaan. Het gaat om 4 brandspuitwagens en een container. De politie geeft verder weinig details, maar opvallend is dat er een diefstal plaatsvindt op het terrein van de ISA-raffinaderij, terwijl de werknemers vandaag zich opmaken voor de tweede dag van een manifestatie. Gisteren werd bekend dat de maritieme grenzen en de luchtgrenzen tussen de Venezolaanse provincie Falcón en Aruba, Curaçao en Bonaire zijn gesloten. Dat betekent dat er geen bootjes meer kunnen varen tussen de verschillende landen. Minister-president Eugène Ruggenaat denkt dat de sluiting van de grenzen door Venezuela een gevolg is van het verzoek van interim-president Juan Guaidó om dit weekend humanitaire hulp binnen te laten. Zoals bekend is president Nicolás Maduro tegen het binnenlaten van hulp. Door het sluiten van de grenzen kan in ieder geval geen hulp binnenkomen vanuit Curaçao, Aruba of Bonaire. De 5 vakbonden die de ambtenaren op Curaçao vertegenwoordigen hebben voor vandaag een staking uitgeroepen voor alle ambtenaren. Dit heeft te maken met een salarisconflict met de regering. Zo zijn de ambtenaren bang dat de regering de indexering van hun salaris op de lange baan wil schuiven. De regering heeft gevraagd tot 28 februari te wachten, maar de ambtenaren willen niet zo lang wachten. Ze eisen nu duidelijkheid over hun geld. Tot die tijd zullen ze in staking blijven. Zo hebben de vakbonden bekendgemaakt. De vakbonden van PWFC en APRI hebben de gehele bevolking opgeroepen om vandaag in Puna te demonstreren tegen de beslissing van de regering Ruggenaat om Curaçao als humanitaire hub open te stellen. Ze willen dat iedereen die het daar niet mee eens is naar Puna komt of zijn of haar stem te laten horen. De vakbonden eisen dat de regering zijn beslissing intrekt. Ook gisteren werd er gedemonstreerd door de vakbonden in Puna. Ze willen vandaag doorgaan tot ze hun zin krijgen. De fractie van de MFK heeft weer 5 parlementsleden. Afgelopen december werd Gerrit Schotten opgesloten in de gevangenis en sinds die tijd was er nog geen vervanger benoemd. Dat is Juniel Carolina geworden, de nummer 6 op de lijst van de MFK. Hij is bekend als voormalig eilandraadslid voor Frente Obrero, maar Carolina is vooral bekend voor het vele werk dat hij voor de wijken op Curaçao heeft gedaan. Een klein vliegtuig heeft gisteravond een noodlanding gemaakt op Aruba. Het pijpertoestel met 2 inzittenden was afkomstig uit de Dominicaanse Republiek. De piloot maakte de noodlanding nadat hij had aangegeven aan de verkeerstoren op Aruba dat hij niet voldoende brandstof meer had. De 2 inzittenden zijn ongedeerd gebleven. Autoriteiten onderzoeken de zaak. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.